Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Enorme hier ainda. Nog beste wensen voor degenen die ik niet heb gezien. Deus abençoe o Aya. God zegene de jaar. Então Aya, verdadeiramente de graça. Dat het echt een jaar van genade mag zijn. Seguro, seguro. Halleluja. Want u gaat met God. As you move with God, En als u beweegt met God, no matter how difficult it may be, maakt niet uit hoe moeilijk het gaat worden. that is how you will see the glory of God. Zo zal u de heerlijkheid van God. Het thema van de preek van vandaag is de berg van overgave. De berg van overgave. De berg van overgave. Foi a atitude de Pablo aqui. Met de houding van Paulus. Me que vai ir para você cada dele de três fases de amar. Wil ik jullie gaan brengen in de Robicinha. Zeg tegen degene naast jou. Rabia. Moeder, Etabo servidor is het jouw dienaar of etabo maestro? of is het jouw meester? Someter na. Onderwerpen aan. Someter na. Onderwerpen aan. Como me te someter na? Hoe onderwerp ik me aan? Mij die toere kosinang bong, kosinang douchinang kunosking. Hebben wij gezien dat te midden van al dat goede dat wij willen, Tin diferente condition que Dios te pone. dat er ook verschillende voorwaarden zijn die God gesteld heeft. Com seu amor, cune mi vida, un falta nada, ela rondona-me com seu amor, yes, com a mostrar-me que valor me tem, e por aí na eba chikunado, por aí. Gabusera conocí con él. I want the joy of the Lord to come down. Want the joy of the Lord to fall now. Want the joy of the Lord in my life. Want the joy of the Lord to lift me. Want the joy of the Lord to change me. Want the joy of the Lord in my life. It's time I started dancing over all these graves. It's time I gave you, oh my God, the highest praise. It's time to lift my voice, oh, and beg for this blessing to fall. I want the joy of the Lord to come down. Want the joy of the Lord to fall now. Want the joy of the Lord in my life. Want the joy of the Lord to lift me. Want the joy of the Lord to change me. Want the joy of the Lord in my life. It's time I started dancing over all these graves. It's time I gave you, oh my God, the highest praise. It's time to lift my voice. Hey, come on, we gotta beg for this blessing to fall. Want the joy of the Lord to come down. Want the joy of the Lord to fall now. Want the joy of the Lord in my life. Yeah, yeah. Want the joy of the Lord to lift me. Want the joy of the Lord to change me. Want the joy of the Lord in my life. Oh yeah. Want the joy of the Lord to come down. Want the joy of the Lord to fall now. Want the joy of the Lord. Toeri Aya. Voor al die jaren. Toeri Aya, hoe ze doen, hoe ze hoort in de kassen in de ministries. Al die jaren dat jullie bijdrage hebben geleverd aan die ministries. In tempo dan douche e menos douche. In heerlijke tijden en minder leuke tijden. Onze staat die parafirme. Hebben jullie, wisten jullie te blijven staan. En niet grandissimo besteed. En ik wil God daarvoor bedanken. Ze doen helpen bij otro natale. When Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus says yes, nobody can say no. I'm not worried about a thing.
de acuerdo com a palavra de Deus, En we hebben gezien dat conform het woord van God, o mundo espiritual está existindo. dat de geestelijke wereld No bestaat. último dia, lo suceder no mundo. En we hebben gezien wat de Bijbel zegt dat in de laatste dagen zal gaan gebeuren op deze wereld. E nós também